Hi, goedemorgen. Ja, het is morgen. Het is ochtend voor mij. Als ik dit opneem en als je wanneer jij dit kijkt, weet ik niet. Goedenavond. It's my birthday. Yay! Nee, dat is. Nou. Ik heb een hele leuke nieuwe blouse aan van de Hennis & Mauritz. Deze heb ik al een tijdje in huis hoor, maar nog niet aangehad, want dat had ik speciaal gekocht. Voor de lente in mijn bol. Voor. Hij is heel wijd en puffy. Hij loopt een beetje met een soort roesige rand. Volgens mij is het hetzelfde model wat ze die ik in het zwart ook heb. En ook in het roze. Maar deze is met bloemetjes. Hele leuke zachte print. Dus ik ben een bloemetjesgordijn vandaag. Dennis komt er zo aan. We gaan lunchen. Dan gaan we naar Amsterdam. En dan gaan we lekker naar de Bijenkorf. En dan krijg ik mijn cadeautje. Ik heb een hele grote reep chocola gehad. Niet dat dat. Nou goed, als voorcadeautje zeg maar. Ik ga ondertussen beginnen, want anders ben ik te laat. En ik kreeg van Wessel vanochtend. Maar ja, die ging natuurlijk om 6:15 al weg. Want die moet werken. Kreeg ik een ontbijtje op bed. Hij had koffie gezet in een soort warm houtbeker. En hij had gisteren bij Albert Heijn een stolletje gekocht, zo'n kleintje, maar dan vol koren. Dus die kreeg ik vanochtend op bed en had hij netjes in een bakje gedaan. Nou, heel lief. Dat vind ik dan, dat soort dingen vind ik leuk. Vind ik misschien nog wel leuker dan een cadeautje. Even een beetje primen. Ik ben trouwens zaterdag ook in Amsterdam geweest, want toen was mijn uitnodiging bij Chanel om het op te laten maken door een make-up artist. Dus dat hebben Wessel en ik gedaan en toen heeft Wessel nog een beetje wat polootjes gekocht en zo. Het was een heel gezellige middag. De make-up, ja, ze deed het heel mooi en het is een super aardig meid dat. Maar ik kijk, daar staat mijn spiegel. Hè. Ik zet hem zoveel mogelijk achter de camera, zodat ik niet helemaal zo kijk. Maar als ik te veel daarheen kijk, dan is dat dus om de spiegel. Ja, ik heb een paar punten in mijn gezicht. Waarvan ik dan denk, nou, dat wil ik bedekt hebben, weet je wel. Ze deed niet echt concealer. Ze deed een andere kleur foundation dan wat ik normaal heb. Maar dat op zich is dat paste prima, zeg maar. Ja, ze gebruikte gewoon kleuren die ik normaal niet zou gebruiken. Ja, dat. Maar het is wel leuk om een keer zo. Dat van een andere kant te zien natuurlijk. Om het een keer zo, weet je, te laten doen. En om dan te zien wat zij dan anders doet dan wat ik normaal doe. Uiteindelijk is het niet iets wat ze heeft gedaan waarvan ik zeg. Dat ga ik snel overnemen. Maar dat ligt niet aan haar. Dat ligt gewoon aan smaak. Ik had haar carte blanche gegeven. Qua look. Puur omdat ik gewoon, ja, verrast wilde worden. En omdat ik dan wilde kijken van nou wat. Weet je, wat doet zij anders dan. Wat ik normaal doe. Ook, het was ook een leermoment.
Zij deed de highlighter uit de nieuwe collectie bij mij op. Maar dat was een soort multichroom. De mermaid look noemen zij dat. Ja, dat is gewoon niet voor mij, weet je wel. Ik ben zo niet. Ik hou daar gewoon niet zo van. Dus ja, dan... ze had ook wat koraalkleuren en zo. Nou ja, ja, hartstikke mooi. Maar niet voor mij. Ze poederde dus niet af. Ja, dan word je gek als je de hele dag... dat plakkende gevoel op je huid hebt. Maar goed. Is leuk ervaren. En ze deed het echt. Oh mijn god. Er zat geen sifje. Oh. Oh jeetje. Nou, ik ga proberen het van mijn kaptafel te halen. Weet je, achteraf had ik deze make-up artist al een keer ontmoet. Want een aantal jaar geleden had Chanel een soort actie met hun mascara borsteltje. Die dan hadden ze verschillende modellen en dan kon je dan op maat laten maken of zo. Nee, niet op maat laten maken. Maar dan moest je een quiz doen en dan kreeg jij in je mascara het borsteltje wat het beste bij jou paste, zeg maar. Nou, zoiets was het. Oké, note to myself. In deze poeder zit geen... Oh, alles zit hier onder de poeder. Nou, goed. Dit is niet handig, want ik had een cream blush klaargelegd. Nou ja, geeft niet. Nou, wat ik zeg, ik ga dus alleen met Dennis lunchen vandaag. Want Wessel, ja, die moet de hele dag werken. Ja, dat gebeurt, weet je. Ik kan bij de politie niet... Kan je niet zeggen, ik kom niet, want mijn moeder is jarig. Bovendien is Wessel bijna 22, dus dat zou ook een beetje raar zijn. 22, bijna 22. Zo. En dan gebruik ik mijn Dior blush. Dennis is nu wel aan het werken. Die komt over een kwartiertje of zo naar huis. En dan... gaan we gewoon gezellig een klein ooglookje maken. Niet heel heftig. Even mijn... om mijn kwasten schoon te maken. Ik ben het niet heel heftig van plan, maar gewoon een klein lookje. Eigenlijk alleen de basis. Ik had natuurlijk ook bronzen op kunnen doen. Had misschien net zo handig geweest.
Even een kleine kwastje zoeken. Ja, deze is wel goed. Een beetje diepte hier te brengen. En hier gewoon voorzichtig. Het hoeft niet altijd helemaal. Heel even dit een beetje uitblenden. Oh, ik prikte precies in mijn oog. Oh. Zo. Gaan we de wenkjes even doen met nog steeds de... Maar hij is nu... Nou, hij gaat wel redelijk op. Maar nog steeds de Essence... Wow Brow. De Wow. Wat staat daar? De Wow Water Brow Pen. Oké, zo heet die. In de kleur 1 Light Brown. Volgens mij hoor ik iemand parkeren op mijn oprit. Ja, dat is Dennis. Ik hoor hem praten tegen de honden. Kijken, is het zo'n beetje? Jawel, hè? Ja, zo. Dan wil ik even eerst sprayen voordat ik mijn mascara doe. Oh. Het is minder bleek in het echt dan... Oh, dat is de verkeerde. Dan dat het op camera lijkt hoor, maar... Ja. Mascara. Deze. Even gauw. Eén keer. Krullen. Hey, ben je aan het filmen? Oké, moet ik even wachten? Ja, ik zie je beneden. De reden, de mannen willen niet op camera. Nou vindt Dennis dat niet zo erg. Deze is daar heel erg. Die wil echt niet. Maar die wil misschien in de toekomst nog wel heimelijk werk gaan doen. Dus die wil gewoon niet... te veel... op social media staan en zo. Niet dat hij het zelf niet gebruikt, maar
niet voor vreemden inzichtbaar, zeg maar. Zo. Eens even kijken of dat droog genoeg is om die dingetjes weg te halen. Zeker. Met een spoelie. Doe wel voorzichtig, want het is geen fijn gevoel als je heel hard over je wang gaat. Goed. Dan zoek ik nog even een paar oorbellies uit. Zal ik de grote doen? Of de kleine. Ik heb ook een kleinere variant hiervan. Ik ben altijd meer geneigd om grote oorbellen in te doen als het haar los is. Hallo, kom er eens af. Hallo. Wat vinden we? Kleintje. We doen één. Hallo? Het kleintje. Zo, en dan een parfummetje, nummer 5O. Zo. Ik ben klaar voor mijn verjaardagslunch. Meer ga ik ook niet doen, want ik ben geen kind, dus ik ga niet. Nou goed. Je begrijpt wat ik bedoel. Bedankt voor het kijken. Wanneer ben jij jarig? Laat me weten. Leuk. Ik ga even wat aan mijn verjaardag doen met mijn man samen. Verder vier ik het helemaal niet. Ik bedoel, er komt geen visite. Ik doe geen feestje. We doen gewoon lekker als gezin. En dan vrijdag ga ik nog high-tea'en met het zusje van Dennis, dus mijn schoonzus. Want die is ook vandaag jarig. Dus als ik kijk, toevallig Mandy gefeliciteerd. Mandy is 3 jaar jonger dan ik. Maar wel op dezelfde dag op. Niet op dezelfde dag, op dezelfde datum. Ander jaar. Nou goed, je begrijpt. Bedankt voor het kijken en dan zie ik jullie graag bij de volgende. Doei!